Goedemorgen. Goedemorgen. Je bent hier al. Nog maar tijd. Je gaat een goede reis gewoon? Ja, best. Beetje sneeuw tot aan Steenwijk. En toen weer het kleer. En toen weer het mooi waar. Fijn dat je weer bent. Deze dag. Hè? Ja, wordt dit nou een bijzondere dag voor jou? Nou ja, toch wel. Hè. Het is een moment van de route naar de Olympische Spelen. Daar. En we zijn weer even vregen om chef de mission te wezen. Joert werkt dat officieel, ja. Nou, als dat geen bijzondere dag is, dan weet ik het niet meer. Hè. Fijn dat je er bent, man. Ja, jij hetzelfde. Een gezellige dag maken. Ja, we gaan er echt een mooie dag van maken. Vind je het leuk? Ja, toch? En ik mag naast. Nou, als jij zo mooi wordt als ik. Ja. Dag, ik ben Monique. Hi, hallo. Jongens, mijn kop staat tot jullie beschikking. Nou ben je dus chef de mission. Hoe ben je dat worden? Ja. Hoe kom je? Ik, Je moet door een heel aardig iemand gevraagd worden, hè? ja, precies. Wat doet een chef de mission eigenlijk? Dat is net in één keer te beschrijven. Want als je dus mijn agenda zegt, dan is het mogelijk wel te doen. Maar geen week is gelijk. En in de eerste plaats ben je er om help te wijzen bij vragen die ze je stellen. En die hebben te maken met faciliteiten voor training die net binnen en mogelijk net komen kunnen. Om dan te zien of het wel kan. Tot en met selectieregels, ook van NOC-NSF, nominatie- en kwalificatie-eisen. Als die wat onpast worden moeten, dan ben je de eerste eigenlijk die dus daar intern beteer mee staat. En dan heb je dus de mogelijkheid om daar de zaak in te verhoren. Hoi. Alles goed? Ja. Ja. Ik wil gewoon even Ja, dat is goed. Okay, Jij ook. okay. Hè? Ja, sorry heren, maar helaas, we gaan met de generalen beginnen. Dus jullie mogen daar niet bij zijn. Straks. Dankjewel. Nou mochten wij niet eens net bij de generalen wezen. Hoe gaat dat? Nou, zoals altijd. Dus, en ik hier direct nog niks geen idee van hoe het weer. Nou, en ik denk dat het wel goed komt. Ja. Dit is goed Henk. Het is een mooi ontspannen en mooi. Maar Deze mensen, ja, die zijn echt inderdaad Ja. de kwaliteit van Nederland. ja. Zeker op dit moment. Henk Gemser, de chef de mission, welkom. Dank u wel. En de beste wensen voor 2010 zeggen we dan. Ja, dat wens ik u. Dames en heren, een groot applaus voor Barbara de Loor en Wilfried de Jong. Goedemiddag allemaal. Welkom bij de Teamoverdag 2010. Daar is Erika Terpstra. En chef de mission Henk Gemser. Henk, en chef de mission, is dat ook een voorrecht? Of meer dan dat. Het is pure mazzel. En dat het je overkomt, dan kijk je jezelf in de spiegel aan en dan denk je hoe kan het gebeuren. Ja, het is prachtig. Henk, lieve Olympiërs, met deze symbolische overdracht van de vlag draag ik je over het Olympische team 2010. Veel succes! Ik heb natuurlijk al wat meemaken en wat dingen. Maar het weer weer een beetje het gevoel zoals het vroeger weer met grote toernooien en Olympische Spelen. Ja, je weer op een bepaalde manier weer wat extra gespannen. En je staat net op een startlijst en je hoeft net een wedstrijd te doen. Maar het weer toch een beetje ouderwets en dat is weer wel aangenaam, mag ik zeggen.